Trouwen wordt steeds minder vanzelfsprekend. Wettelijk samenwonen voelt eenvoudiger, moderner en op veel vlakken zijn de rechten gelijkgesteld aan die van gehuwden. Maar klopt dat ook wanneer één van beide partners overlijdt? Wij vragen het aan onze expert-notaris Mirien Vrolijks. Mirien, om te beginnen, worden samenwonenden en gehuwden eigenlijk op dezelfde manier beschermd in het erfrecht? Nee, dat is tot op de dag van vandaag niet zo. Wettelijk samenwonenden die hebben enkel een vruchtgebruik op de gezinswoning en op de huisraad. Dus dat is alles wat het huis tot een thuis maakt. En dan moet ik er toch ook wel bij zeggen dat erfrecht van die wettelijk samenwonenden is niet beschermd. In die zin, als een van beide partners een testament maakt en zegt ik wil dat mijn nalatenschap gaat naar persoon X, dan erft die wettelijk samenwonende partner zelfs dat vruchtgebruik niet. In tegenstelling tot gehuwden. Zij hebben een wettelijk erfrecht dat ook veel ruimer is. Dat is het vruchtgebruik op de hele nalatenschap. En dat vruchtgebruik is zelfs niet afneembaar zonder instemming van de echtgenoot. Dus er is toch wel op erfrechtelijk gebied een groot verschil tussen beiden. Raden jullie dan ook aan om te trouwen? Of? Ja, het is natuurlijk een heel persoonlijke keuze. We merken ook vaak dat sommige mensen liever niet trouwen, omwille van wat ze zelf hebben meegemaakt soms als kind. Dat ze zeggen, voor mij hoeft dat niet, het huwelijk. Maar wij vinden wel, als je bijvoorbeeld kinderen krijgt en als je zegt, ja, ik wil wat meer geven aan mijn partner, dan kan dat enkel als je trouwt. Want dan kan je een huwelijksovereenkomst opmaken, waardoor je de langstlevende echtgenoot meer kan beschermen. En als dat kinderen zijn uit jullie gezamenlijk huwelijk, kun je ook volledig het erfrecht van de kinderen laten wachten tot de langstlevende overlijdt. Dat gaat niet als je wettelijk samenwoont. Dan zal je altijd rekening moeten houden met het erfrecht van de kinderen. En bestaan er ook oplossingen voor koppels die niet willen trouwen, maar elkaar wel maximaal willen beschermen in het erfrecht? Wel, bij wettelijk samenwonende partners raden we dan aan om een testament op te maken. We noemen dat wel vaak een parachute-testament. Dat wordt meegegeven of aangeraden bij een aankoop, om dan al het vast te leggen, wat gebeurt er als een van beiden komt te overlijden, om elkaar maximaal te beschermen. Want het wettelijk vruchtgebruik is, zoals ik zei, het wettelijk erfrecht is enkel het vruchtgebruik, maar soms willen ze elkaar ook meer geven. Dus dat gaat dan enkel via dat testament. Is er ook een verschil tussen feitelijk samenwonen en wettelijk samenwonen in het erfrecht? Wel, het is zo, feitelijk samenwonenden die hebben geen erfrecht. Dus als u feitelijk samenwoont met uw partner en u komt te overlijden, dan zullen uw wettelijke erfgenamen van u erven. Dus dat hangt dan af, hebt u broers of zussen, leven uw ouders nog en dan wordt uw nalatenschap op die manier verdeeld. Het is wel zo dat u als feitelijk samenwonende partner een testament kan maken. U kan zeggen, ik wil dat mijn nalatenschap toekomt aan mijn partner of aan iemand anders. En dan gaan we wel een gelijkschakeling krijgen na 3 jaar feitelijk samenwonende met wettelijk samenwonende of gehuwde. Wij kijken dan hoe lang wonen de koppels al samen en soms raden we dan toch aan om te gaan wettelijk samenwonen om onmiddellijk van de lagere tarieven in de erfbelasting te kunnen genieten. En waarom blijft het onderscheid tussen gehuwde en samenwonende, wettelijk samenwonende, dan bestaan in het erfrecht, wanneer we zien dat bijvoorbeeld op vlak van fiscaliteit de verschillen al grotendeels gelijk zijn getrokken? Ja, het is natuurlijk zo, mensen hebben de keuze. Dus de wetgever heeft eigenlijk iedereen de vrijheid gelaten, wilt u trouwen of niet. En aan elk principe hangen, of aan elke instelling hangen verschillende gevolgen. Dus dat is eigenlijk iets wat de wetgever heeft gewild. En iedere situatie is ook anders. Dus daarom is het wel belangrijk, als u vragen heeft, wat zou voor mij misschien nu het beste zijn op fiscaal gebied, maar ook op burgerrechtelijk gebied, hoe bescherm ik mijn partner het beste? Ja, dan raad ik u aan om eens contact op te nemen met de notaris om te zien, hoe zit het nu bij mij in elkaar? Maar dus de wetgever heeft gezegd van kijk, iedereen weet in principe wat de gevolgen zijn, wat er op u van toepassing is. Bent u feitelijk samenwonend, wettelijk samenwonend of gehuwd? En gaat ervan uit dat iedereen bewust daarvoor kiest. Gaan die verschillen in de toekomst misschien verdwijnen in het erfrecht? Ja, soms horen we wel dat er
er leeft natuurlijk altijd wel wat, hè. Ook onder ons, juristen. We horen wel dat er wat mensen zijn die zeggen we zouden willen dat dat allemaal gelijk getrokken wordt, maar ja, het is nog altijd geen wet. Dus wij wijzen nog altijd op de verschillen. En ik denk dat ik voornamelijk ook wil benadrukken van, zijt u bewust van de positie waarin dat je zit. En als dat niet de gevolgen heeft die je wilt, kom dan raad vragen om te kijken, misschien moet ik wel eens iets veranderen. Bedankt voor de heldere uitleg, Merien. Graag gedaan. En als je graag meer wil weten over het erfrecht en hoe dat zit met samenwonenden en gehuwden, dan kan je altijd de column lezen van Merien in onze HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.